Vandaag zijn we bij de junior verzetsbus op wielen bij de Sint-Bavouschool in Oostburg. Hier leren de kinderen op leuke manier hoe het is geweest in de Tweede Wereldoorlog aan de hand van filmpjes en opdrachten. Klas en moet naar een speciale jodenschool, want hier staat het kaartje. Wat vul je mee? Dat herkent. Ik ben Arno Boydin, ik ben voorzitter van de stichting Comité 4 Mei hier in Oostburg. En wij hebben voor 2 weken hier een verzetstrailer van het museum in Amsterdam op visite. En waarom staat hij hier nu in Oostburg? Nou, wij vinden het belangrijk dat we vooral kinderen in aanraking brengen met het herdenken van de oorlogen. En niet alleen de oorlog van de Tweede Wereldoorlog, maar ook alle oorlogen daarna. En dit is een manier om de kinderen daarmee in aanraking te laten komen. En waarom is het een trailer van een vrachtwagen? Het is een trailer van de vrachtwagen omdat het Verzetsmuseum hier een junior versie van gemaakt heeft, die door heel het land reist. En wij zijn de eerste in Zeeland die trailer naar hier gekregen hebben. En welke personages komen ervoor in en wat doen ze? Nou, het is op basis van 4 bestaande kinderen die in 1940 bestaan hebben, geleefd hebben, die nu nog eigenlijk de oorlog overleefd hebben. Het gaat om Eva. Eva is een Joods meisje. En we hebben Jan die zijn vader was dominee. En die kwam in het verzet. Dan hebben we Nelly. Nelly was een Zeeuws meisje en haar ouders waren van de NSB. En dan hebben we nog Henk. Henk die woonde in Haarlem en zijn vader en moeder wouden eigenlijk zo neutraal mogelijk de oorlog door zien te komen. En wat is precies het doel van deze trailer? Het doel van deze trailer is om de kinderen in aanraking te komen met al deze 4 verschillende verhalen. Deze 4 aspecten van kinderen die de oorlog hebben meegemaakt. Zodat ze hun verhaal kunnen vertellen. Waarom worden de opdrachten gemaakt en hoe kunnen ze achter de antwoorden komen? Nou, die opdrachten die gemaakt worden aan de hand van een boekje wat ze meekrijgen. Ze gaan dan door de 4 kamertjes van de kinderen. En die opdrachten geeft eigenlijk de kinderen de gelegenheid om nog meer betrokken te zijn in het verhaal van de kinderen. En zitten er ook echte spullen in uit de Tweede Wereldoorlog? Nou, bijna alle spullen die hier binnen zijn, die zijn echt authentiek. Brieven, spulletjes, net als voedselbonnen, noem maar op, boeken, een stukje krant. Dat is allemaal nog authentiek. En wat vindt u het belangrijkste dat de kinderen hiervan leren? Ik vind het heel belangrijk dat ze beseffen wat er allemaal gebeurd is in die tijd en hoe de kinderen dat beleefd hebben. En welke impact dat heeft gehad op de rest van hun leven. Vooral ook net als het NSB-verhaal, dat wordt bijna nooit verteld. Foto. Hier is de lijst van je jeugd. Doe maar dicht, dan gaan we nog een keer. Deze zijn we 1, 2, 3. Daarom vluchten we net als heel veel andere NSB'ers naar Duitsland. Papa bleef achter om NSB'ers te helpen vluchten. Dan komt er een bevel van de NSB dat iedereen die naar Duitsland is gegaan weer terug moet naar Nederland. We zijn dus teruggegaan en logeren nu bij vreemde mensen in het oosten van Nederland. Gelukkig zien we papa daar weer. Lekker eten uit. Ik denk
Nou, jammer genoeg gaat de trailer nu weg, maar de kinderen hebben er wat van geleerd. Arno, wil jij nog wat zeggen? Ja, ik wil nog wel even vertellen dat we hier nu in de afsluitende gedeelte zitten van de verzetstrailer. Waar de kinderen nog een keer voorgesteld worden zoals ze nu op dit moment eigenlijk eruit zien. Ze zijn al wel dikke 80ers geworden. Helaas is net Nelly vorig jaar overleden, maar voor de rest is nog iedereen vitaal. En die worden hier, vertellen hier nog eventjes hun verhaal, wat ze nog van vinden van heel die tijd tussen de oorlog en nu. Nou, dat is eigenlijk weer heel mooi om het nu zo af te sluiten. Tot ziens!